In deze rubriek behandelen we alle flora en fauna die Zuid-Limburg rijk is. De adder is een giftige slang die voorkomt in vrijwel heel Europa en in delen van Azië. De wetenschappelijke geslachtsnaam Vipera is afkomstig uit het Latijn en betekent letterlijk adder. De adder is de enige giftige slang die ook voorkomt in België en ons eigen Nederland. De adder wordt ongeveer 50 tot 70 centimeter lang. De lichaamskleur van de adder kent een grote variatie. De kleur kan grijs, geelbruin tot bruin of rood zijn, waarbij de meeste exemplaren een lichtere grondkleur hebben met op de bovenzijde van de rug een donkere zigzagtekening. Soms bestaat deze uit een rechte streep of vlekkenrij. Bij de mannetjes is de tekening vaak veel scherper, waardoor ze meer opvallen. De adder is levendbarend. Dat betekent dat de jongen levend ter wereld komen. Op het menu staan voornamelijk gewervelde dieren. De adder staat daardoor hoog in de voedselketen en is een van de belangrijkste verdelgers van de plaagdieren, zoals konijnen en muizen. De adder zelf wordt op zijn beurt buitgemaakt door verschillende vijanden, zoals zoogdieren en roofvogels. Hoewel je adders misschien wel niet tegenkomt in je eigen tuin, is de egel daarentegen een graag geziene gast. De egel is vooral bekend om zijn stekelvacht en zijn gewoonte om zich bij gevaar op te rollen. Hij heeft een gedrongen lichaam, een spitse kop en een kleine staart die hij verborgen houdt tussen zijn stekels. Alhoewel bij het lopen de buik zich dicht bij de grond bevindt, zijn de poten vrij lang, ongeveer 10 centimeter van de heup naar de tenen. De pootafdrukken van de egels zijn goed te herkennen. Meestal zijn alle vingers en tenen te zien. Ze zijn talrijk in loofbossen met ondergroei, vochtige weiden en grasvelden. Ook in de buurt van de mens komt hij voor, voornamelijk in tuinen en boomgaarden. De egel is een insecteneter die zijn voedsel voornamelijk in de ondergroei zoekt. In het voorjaar eten egels voornamelijk regenwormen, rupsen en kevers. Maar in de zomer en het najaar voornamelijk wormen, slakken en mest- en aaskevers. Heb jij tijdens je wandeling prachtige plaatjes verzameld van onze flora en fauna hier in Zuid-Limburg? Deel ze dan op onze socials en misschien komt jouw foto binnenkort voorbij. Deze foto's hebben we al ontvangen.